Oh, ligt het nou aan mij of staat die broek haar fantastisch? Nee, die broek staat haar erg mooi. En die trui trouwens ook. Denk je? Oh, en het zit ook echt zo lekker. Hallo allemaal, Touchies to be. Vandaag ga ik jullie leren over de werkwoorden staan, liggen en zitten. En letterlijk kun je ze vertalen naar to stand, to lie en to sit. Maar misschien heb je al gemerkt dat wij deze 3 werkwoorden ook gebruiken in heel veel andere zinnen waarin zij helemaal niet letterlijk to stand, to lie en to sit betekenen. Dus wat is daar aan de hand? In het Nederlands gebruiken wij deze 3 werkwoorden in heel veel andere betekenissen. En ik ga jullie dus in deze video laten zien in welke andere betekenissen jullie ze kunnen gebruiken. In deze video beginnen we met de 3 belangrijkste categorieën of de meest bekende categorieën waarin je alle 3 de werkwoorden kunt gebruiken. Maar daarna gaan we per werkwoord kijken naar nog iets meer abstractere categorieën waarin je de specifieke werkwoorden ook kunt gebruiken. En ik heb een beetje onderzoek gedaan en me laten inspireren door Maarten Lemmens. En hij is een onderzoeker en heeft een heel uitgebreid paper geschreven over alle verschillende soorten gebruiken van deze 3 werkwoorden. Maar toen ik zijn paper las, en het is echt een interessant paper, maar toen ik het paper las, ging het echt een beetje duizelen. En dus heb ik geprobeerd om het net iets makkelijker te verwoorden en iets breder te categoriseren. En ik ga ook niet alles bespreken, want dat wordt echt te veel. Dus als je wel nog veel meer wilt leren en nog veel meer voorbeelden wilt zien, dan kun je na het kijken van deze video naar mijn Patreon pagina gaan. En daar vind je nog net iets meer categorieën en nog meer voorbeelden. Maar laten we nu gaan beginnen. We gaan nu dus kijken naar de categorieën. En de eerste categorie is die van een fysieke houding van een mens of van een dier. En deze kun je letterlijk vertalen naar to stand, to lie en to sit in het Engels. Dus een paar voorbeelden. Ik zit op de bank. Ik lig op de bank. Ik sta op de bank. Nala zit op haar toren. Veggie ligt op zijn toren. En de mensen staan in de rij. Dus echt letterlijk hun positie. En dit is dus van een mens en van een dier. De tweede categorie, daarbij breiden wij dit al een beetje meer uit naar de positie van objecten. En dat is iets wat wij eigenlijk heel vaak doen in het Nederlands. En ik heb hier ook al 2 video's aan gewijd. Namelijk 1 over het huis. En daarin geef ik jullie een tour en vertel ik wat de posities zijn van bepaalde dingen in mijn huis. En ook de video in mijn keuken. Daarin herhaal ik het nog een keer en laat ik ook een aantal posities zien van objecten. In het kort een paar voorbeelden uit deze 2 video's. We gebruiken staan voor objecten die verticaal zijn of pootjes hebben of wieltjes hebben en die ook een soort van actieve houding hebben. Net als staan van een mens. Dit is vrij actief. Dus, bijvoorbeeld, de tafel staat op de grond. Het is verticaal met pootjes en actief. En de stoel staat ook op de grond. Maar hier, als je de stoel een kwartslag draait en neerlegt op de tafel, dan is de positie passief. En dan is de stoel een soort van horizontaal en niet meer op zijn pootjes. En dan gebruik je liggen. Dus ook hier,
Mijn telefoon ligt op tafel en in de video geef ik nog een ander voorbeeld. Deze boeken staan dus en deze liggen in de boekenkast, want ze zijn horizontaal. De verticale boeken staan in de kast en de horizontale boeken liggen in de kast. Zitten is als iets helemaal in iets anders is. Dus mijn geld zit in mijn portemonnee. En mijn portemonnee zit nu in mijn tas. En bijvoorbeeld de was zit in de wasmachine. Dus ook een passieve positie en helemaal in iets. Dan nummer 3, en dat is als je met zitten, staan of liggen iets zegt over wat je aan het doen bent. En dat heet de duratief en daar heb ik ook al een video over gemaakt. En die kun je straks hier kijken. Maar heel vaak zeggen we dat we iets aan het doen zijn met deze constructie. Aan het plus infinitief. Dus bijvoorbeeld, ik ben nu een video aan het maken. Maar ik kan ook zeggen, ik sta een video te maken, want mijn positie is staand. En we gebruiken heel vaak deze constructie met positiewerkwoorden en te voor de infinitief om te zeggen wat je aan het doen bent. Hier sta ik champignons te bakken. Daar zit ik te mediteren. En daar liggen Veggie en Nala te chillen. Dus we refereren steeds aan de positie. Dan gaan we nu naar de nog abstractere categorieën en die verschillen per werkwoord. Dus we gaan nu per werkwoord kijken hoe je ze nog meer kunt gebruiken. We beginnen met zitten. En de eerste categorie is als iets omsloten wordt, dus ergens in zit, maar niet specifiek met direct contact, maar het wordt al iets breder, de betekenis. Bijvoorbeeld, in een video vertelde ik dat er geen Z in sexy soft ketchup zit. Oké, dit ging over de video wanneer je een D of T gebruikt. Als je een werkwoord vervoegt naar het perfectum of imperfectum. En ik vertelde over de sexy soft ketchup regel. Nou, sexy soft ketchup. En ik zei, er zit geen Z in sexy soft ketchup. Dus letterlijk, in dit woord zitten letters. En er zit geen Z in. Dan ook, Leonie zit op school. Dus ze zit in een school, maar ook in bredere zin. She's going to school in general. Ze zit op school. En ze zit in groep 8. She's in the 8th grade. En als zij geen goede cijfers haalt, dan blijft zij zitten. Then she will be doing the same year next year. Ze blijft zitten. En ook bijvoorbeeld de dief zit in de gevangenis. He is in prison. Hij zit in de gevangenis. Of ook hij zit vast. He is locked up. Dan iets met contact en vaak negatief. Bijvoorbeeld, mijn rits zit vast. My zipper is stuck. Oh, er zit een vlek in mijn broek. There is a stain in my pants. Er zit een vlek in mijn broek. Ook contact, namelijk tussen de vlek en de broek. En iets wat we heel veel zeggen is bijvoorbeeld de broek zit lekker of de broek zit niet lekker of iets anders met kleding. De derde categorie, iets over een locatie of waar het is. Waar zit Peter nou? Where's Peter? Dus waar is de locatie van Peter? Of het parlement zit in Den Haag. In het parlementsgebouw van Den Haag. En de laatste nog iets abstracter. En ik wist niet meer hoe ik het moest categoriseren. Maar
belangrijke zinnen zijn bijvoorbeeld: ik zit in de problemen. I'm in trouble. Ik zit in de problemen. Hij kwam niet naar zijn date. Hij heeft haar laten zitten. He stood her up. En wat je vaak hoort in een restaurant als je betaalt en je wilt fooi geven en je geeft cash, dan kun je zeggen: laat de rest maar zitten. Keep the change. Leave the rest. Laat de rest maar zitten. Maar je kunt ook zeggen: nou, laat maar zitten. Leave it. Ach, ik wil er niet over praten. Laat maar zitten. Just leave it. Dan nu staan. En een van de meest gebruikte categorieën is als iets met letters of inkt op papier of op een billboard of zo is gedrukt. Dus bijvoorbeeld, op welke pagina staat dat? On which page is it? Oh, nou, op pagina 98. Het staat op pagina 98. Dus ja, de letters, het inkt, staat op het papier, letterlijk. Of een uitdrukking is: het staat zwart op wit. It's in writing. Het staat zwart op wit. Ik weet niet hoor, maar op dit bord staat dat je niet mag roken. So this sign says that you cannot smoke here. Op dit bord staat dat je hier niet mag roken. En dan ook weer iets met kleding. Dus we hadden net: de broek zit niet lekker. Of de broek zit te strak. It's too tight. It doesn't fit well. Maar als je zegt: de broek staat mooi, then it means it looks beautiful. Het staat mooi. Of het staat jou mooi. It looks beautiful on you. Oh, die broek staat je fantastisch. Ja. Dus dit gebruiken we ook heel vaak als we kleding gaan kopen. Of bijvoorbeeld: wat vind je van mijn nieuwe kapsel? Nou, die haarkleur staat je mooi. So that color, your new hair color, or your hair color, it looks amazing on you. It looks beautiful on you. Het staat je mooi. De derde is een locatie, maar dat is eigenlijk ook weer een soort van papier met iets daarop gedrukt. Mijn straat staat niet op de kaart. De kerk staat in het centrum, maar dit is ook weer verwant aan de verticale positie. De kerk staat in het centrum. Of ik sta in de file. So it means like I'm in traffic, but you're not in traffic standing. Nee, je zit in jouw auto en samen met jouw auto sta je in de file. Dan nog een paar laatste, weer nog abstractere. Bijvoorbeeld, in november laten veel mannen hun snor staan. So in November, a lot of men, they grow their mustache. Je snor laten staan. Dus niet scheren. Of je baard laten staan. Leave it standing. Of zeggen waar het op staat. Zij zegt altijd waar het op staat. She says it like it is. To say it like it is. En dan liggen. Die heeft niet zoveel specifieke categorieën, maar veel verschillende soorten gebruiken. En ik zal de belangrijkste bespreken. De eerste is weer een locatie. Bijvoorbeeld een land. Waar ligt Nederland? Nou, Nederland ligt in Europa. En ook een stad, Den Haag, ligt in Nederland, in Zuid-Holland. Dus een locatie van een land of een stad. We gebruiken liggen ook heel vaak voor een oorzaak. Bijvoorbeeld, of we naar buiten gaan. Ja, het ligt eraan of het mooi weer wordt. So it depends if the weather's gonna be nice. Of ja, het ligt aan het weer. Ja, it depends on the weather. Oh, en die verschrikkelijke zin als iemand het uit wil maken met jou. So if someone wants to break up. Nee, het ligt niet aan jou. Het ligt aan mij. It's not you. It's me. Dus dit kun je gebruiken voor een soort oorzaak. Dan kun je het gebruiken om te zeggen of iets bij jou past. Iets een goede match is. Bijvoorbeeld, dat werk, dat ligt mij niet zo. So that
that job is not really for me. Nee, dat ligt mij niet zo. Of met een persoon, wij liggen elkaar niet zo. No, we're not a good fit. We're not really hitting it off together. Zoals je zag waren dit weer heel veel voorbeelden. En zoals ik al zei, staan er nog veel meer op mijn Patreon pagina. Dus als je een Patreon bent, dan kun je daar ook naar kijken. En tot en met 31 december heb ik een speciale special. That's redundant. Een special. En dat is als je een Patreon bent of een Patreon wordt in december, dan stuur ik jou een handgeschreven kaartje met een kleine verrassing. Ja, en ben je nog niet geabonneerd, maar wil je wel meer Nederlands leren met mij? Abonneer je dan nu op mijn kanaal. En vond je dit een leuke en informatieve video? Geef het dan een like, alsjeblieft. En laat me weten welke van al deze voorbeelden die ik heb gegeven, welke je het interessantst vindt, of het grappigst vindt, of het raarst vindt. Dus schrijf dat in de reacties. Dan zie ik jullie weer heel snel in een volgende video. Doei!